Ik gaf er voor een kort en duidelijk bescheid. Gij hoort hoe het krijgsvolk staat tot stormen gereed. Mijn liefste, geef u scheep, al doet het scheiden pijn. Broer Peter hier zal uw begeleider zijn. Mevrouw, zijt wel getroost. Ik zal u zelf geleiden. Ik neem afscheid met een kus. Ik kan zelf van het huis niet scheiden. Nog scheep gaan zonder u, mijn heer, mijn waarde man. Ik volg u. Eer het weet. Daar weet geen luttel van. Het stroom is wijd genoeg als het op in deze haven een schip ontslippend ligt. Men zal u hier begraven. Bestulpen onder het puin. Ik zie dit huis in brand. De onsterfelijke God heeft alles in de hand, mevrouw. Gelijk de brand getuigt van het gloeiend Amsterdam. Het is zijn gehengenis, wie durft zich daarin mengen? Wanneer ons leed geschiet, dan zal hij het ook gehengen. Maar zult gij dan oorzaak zijn dat beide uw kinderen sneven? Och, ik zou om ene man wel bij mijn kinders geven. Beweegt dat kroost u niet? Dat jongste klein en teer? Niet, Luttel. Maar mijn man beweegt me nogal meer. Met smarte baarde ik het kind en droeg het onder het hart. Mijn man is het harte zelf. Ik heb zonder hem geen leven. Ik zou om lief nog leed bezwijken, nog begeven. Ik beloof u houden trouw te blijven tot de dood. Het is ook getrouwigheid wanneer men scheidt uit nood. Men scheidt om beters wil, om weder te verzamen. Indien ik van hem schei, wij komen nimmer te samen. U scheidde menigmaal en zag hem weer gezond. En scheidde nooit dat het zo bedroefd geschapen stond. De vierhaan van de kant zeer lichtelijk kan keren, mevrouw. Het verkeerde nooit zo snel, of het was om mij te deren. Het was het best, eerst de kinders in zekerheid gebracht. Was best, en hiel me niet die band des echts verknocht. Een vrouw gedijt tot last. Zij weet niets uit te rechten. Bestel me slechts een zwaard. Ik ben bereid te vechten, te sterven aan de zij van mijn vrome man. Gij hebt een vrouwenhart. Neem eens de proef daarvan. Heldinnen stonden eer als onbewegelijke posten. De faam van vrouwen roept die stad en volk verloste. Uw moeder, Bert, toont hoeveel een vrouw vermag. Wanneer zij IJsselstein verdedigt, jaar en dag. Gehoorzaamt uw heer. De zeer gaarne brave held. Vergun me slechts één bede. En ruk het is mijn wil dit lemmer uit de schede. En stoot het door deze borst en doop het in het bloed. Het is beter dat gij het zelf dan Vries of Kermeren doet. Pogruw, baatloch. Hoe durft ge zulk een woord uw kuisen mond ontgaan? Het is tijd om weer te bieden! Waar mijn mannen knapen! Wapen, wapen! Waar wilt ge heen? U zelf verdrinken in de gracht? De bruggen brandt vast af. Of hebt ge het voor te sterven? Het haarband. Ik ga scheep. Ik zal den deken volgen. Ik gehoorzaam u gelijk een christenvrouwen past. Ik kus voor het lest uw handen. Ik schrei en klaag vergeefs. Och mannen, houd hem vast. Heer, erbarm u toch om uw bedrukte tukken. Bedrukte vrouwen, zij kermt, zij sterft van rouwen. Gij ziet hoe zij u minnen. Wat onverzetbare zinnen. Men richt met jammeren nog janken dit niet uit. De tranen doen het hem niet. De vreedheid wordt gestuit met dapperheid en moed. Wat laat u vervoeren? Al het termen is onnut. Men moet de handen roeren. Voortschrijden. Laat me toe dat ik een bede stort. Broer Peter, bid voor mij. Ja. Dat God, die arme schade,
door zijn engel sturen. En mijn Heer bewaren.